Baba en Mai. Symbool voor de komst van de Hindoestaanse immigratie. Vandaag heel veel mala-omhanging, omdat wij vandaag 5 juni 2018 herdenken dat 145 jaar geleden de Hindoestaanse immigranten voet aan wal zetten in Suriname. En in dat kader is er dan al een aantal dagen lang activiteiten op verschillende gebieden. En het climax die is er vandaag dan hier op het Onafhankelijkheidsplein, waar groots dan het immigratiefeest wordt gevierd. De dag is begonnen met de mala-omhanging hier bij Baba en Mai door vicepresident Juni, die ook dan de aanwezigen heeft toegesproken, als ook enkele andere sprekers. En van hieruit is dan de vicepresident met delegatie gegaan richting Mama Sranang, waar er ook dan mala is omhangen. Wij voeren nu naar het verslag welke wij hier maakten voor wat betreft de mala-omhanging bij Baba en Mai en bij Mama Sranang. Oké, ja. Het is vandaag 5 juni 2018. 145 jaar geleden kwamen onze voorouders naar Suriname met een mooie schip die heet Lalaroek. En dat gaan we vandaag ook meemaken. Er zijn heel veel activiteiten rondom onafhankelijkheid. Maar zeker, het is belangrijk hoe wij hier ook samenkwamen. Aan zijn grond zijn wij verpand. Dat zeggen wij in ons volkslied, heel mooi vertaald. Het gaat niet alleen vandaag hier om de Hindoestanen, maar het gaat over iedereen. Iedereen die in Suriname woont. We zijn ooit van ergens naar Suriname gekomen. En het is belangrijk dat we samen bundelen en samenwerken om deze natie hogere hoogtes te brengen. Ik feliciteer u met de dag. En het is een herdenking, maar we gaan het ook vieren, omdat ik heel erg trots en blij ben dat mijn voorouders de keuze hebben gemaakt om vandaag de dag hier te blijven in Suriname. Dat wij, en ik zeker namens mij, dat ik een beter bestaan heb. Anders wist ik niet. Misschien was ik Bollywood-acteur geworden, maar ik ben best wel tevreden dat ik vandaag de dag hier in Suriname ben. Shub approvatie, die was zo men zeggen. Een hele gelukkige migratie vandaag. Zoals wij weten is er heel veel meegenomen. Van die 33.000, 34.000 mensen die hier kwamen, zijn uitlijstelijk met Lalaroek tot het laatste schip Dewa, zijn uiteindelijk 11.000 ook teruggegaan naar hun contract. 2/3 is gebleven met 100 SRD. En je dacht, wat doe je met 100 SRD? Het is typerend voor wat onze voorouders hebben achtergelaten. Ze hebben hard, geen SRD gulden, no? Ja, 100 gulden. En het is typerend omdat, wat hebben ze achtergelaten? Ze hebben voor ons welvaart of welzijn, dat is de vraag. En meestal haalt men die twee termen door elkaar. Maar als je naar de definitie van welvaart kijkt, is welvaart dat je doet, is behoeftebevrediging aan de hand van schaarse middelen. Dat is welvaart. Je moet aanspraak maken op schaarse middelen, zij het van de staat of wat. Maar dat kost geld om welvaart te brengen. Maar welzijn is welvaart plus behoeftebevrediging dat geen geld kost. Dingen die gelukkig maken, is het de omgeving, is het het milieu. Maar het zijn ook zaken als liefde voor elkaar. Zaken die de voorouders hebben meegenomen met de verschillende culturen hier hebben opgebouwd. Waar we trots op mogen zijn dat we vandaag nog hier zijn in plaats van uit elkaar gerukt. Als in vele naties het werkelijk gebeurd is. Ze hebben vele zaken die niet tastbaar, niet aanspraak maken op middelen, maar wel een bijdrage hebben geleverd aan behoeftebevrediging. En dat is welzijn. Die liefde die ze voor elkaar hadden, dat kost geen geld. Het wederzijds begrip waardoor die culturen hebben mogen blijven bestaan, dat kost geen geld. Dat hebben ze meegebracht, dat hebben ze opgebouwd. Die coöperatieve kracht waarmee ze samen Suriname hebben opgebouwd, kost ook geen geld. En uiteindelijk het besef dat we elkaar nodig hebben, hebben ze blijven koesteren. En dat zijn zaken die geen geld kosten, welzijn zijn. En we blijven maar focussen op welvaart. Toen hadden ze 10 gulden zijn, dat is misschien welvaart. Maar die welzijnsbijdrage die ze geleverd hebben, die is niet te miskennen. En dat is wat we moeten koesteren. Vandaag de dag, 145 jaar geleden, hier naartoe gekomen, precies hier. Hun voeten, want hier waren de verschillende depots. Hebben ze hier eerst de voet aan wal gezet. Laten we koesteren, laten we in herinnering brengen dat welzijn groter is dan welvaart.
dat een immateriële bijdrage aan wederzijds begrip, coöperatieve kracht, elkaar nodig, beseffen dat je elkaar nodig hebt, van belang is voor deze natie om voor te gaan, om nog 145 jaar te overbruggen. En de vertegenwoordiger van Senatengerum, de heer Sarju. Mag ik ook uitnodigen voor de Mala-omhanging vertegenwoordiger van SSDP, de heer Roy Boudou. En van SHI Nikeri, de heer Gautam Dwarka. Mag ik nu uitnodigen de vertegenwoordigers van NSHI, de heer Suren Boerdejal en mevrouw Mildred Lalbihari. Gefeliciteerd met deze dag. Dank u wel, u ook gefeliciteerd. Wat betekent persoonlijk 145 jaar Hindoestaanse-immigratie? Nou, deze dag is heel erg belangrijk, zeker voor ons als Hindoestanen. Omdat dit de dag is waar onze voorouders besloten hadden om naar Suriname te komen en hier gearriveerd zijn. Als zij deze stap niet genomen had, dan waren we vandaag ook niet hier. En dan zouden we ook niet in zo'n mooi land wonen. Dus het betekent heel erg veel voor ons en het is heel erg belangrijk. En namens welke organisatie sta je hier? Ik ben namens Arya de Waker, in het bijzonder namens het hoofdbestuur en ook de Juwakdal. De Juwakdal is de jongere organisatie van Arya de Waker. En wat doen jullie als jongere organisatie binnen Arya de Waker? Nou, wij proberen om de jongere participatie, de betrokkenheid en de bewustwording van de jongeren binnen Arya de Waker op gang te brengen. Zodat zoveel mogelijk jongeren die aangesloten zijn bij de organisatie bewust worden van de doelen en van de doelen van de organisatie. Wat geef je de gemeenschap mee in verband met deze dag? Ik wil een ieder feliciteren met deze dag. We zijn een multi-etnisch samenleving. En in het bijzonder zijn de Hindoestanen natuurlijk ook een groot groep van deze gemeenschap. En als deze groep ook niet zou zijn, dan zouden we niet zo groot zijn. Dus ik wil een ieder feliciteren met deze dag. En heel veel mooie jaren na deze samen. DNA-lid Keshav Prasad Gangarampande, gefeliciteerd met deze dag. Dank u wel, u ook gefeliciteerd. Wat betekent 145 jaar Hindoestaanse immigratie persoonlijk voor u? Dat betekent dat ik trots ben om me Surinamer te noemen. Ik ben trots dat mijn voorouders de beslissing hadden genomen om naar Suriname te komen. En samen met anderen dat die groep Suriname zo ver heeft gebracht dat wij voort moeten gaan op die ongeslagen weg van hen. Uw boodschap aan de gemeenschap in verband met deze dag? Deze dag geeft aan dat er verschillende bevolkingsgroepen zijn, verschillende bevolkingsgroepen die uit verschillende landen naar Suriname zijn gekomen. We zijn als één blok in Suriname beland op den duur en samen moeten we proberen om dit land naar grotere hoogte te brengen. Rassenstrijd in Suriname is uit den boze, moet helemaal verbannen worden. We moeten die eenheid uiteindelijk gaan vormen. Die eenheid is er niet van die aard op dit moment, maar laten we die eenheid alsnog gaan vormen. Laat 145 jaar Hindoestaanse immigratie de inspiratie geven aan jou, aan ieder, om op die ongeslagen weg van onze voorouders voort te gaan en dat we het beste maken van dit land. हम सब सूरीनामी हैं, हम सब सूरीनामी हैं।
सूरीनामी है, अपनी मंजिल एक है, आहा एक है, ओह एक है, हम सब सूरीनामी है, हम सब सूरीनामी है। खनिज भरी सरताज सांसोली है, बरसों से हमने इसको अपनी मेहनत से पाला है। सूरीनाम की धरती खनिज भरी सरताज सांसोली है, बरसों से हमने इसको अपनी मेहनत से पाला है। देश की रक्षा की खातिर हम शमशीर उठा लेंगे, हम शमशीर उठा लेंगे। बिखरे बिखरे तारे हैं हम, बिखरे बिखरे तारे हैं हम, लेकिन झिलमिल एक है, आहा एक है, ओह एक है, हम सब सूरीनामी है, हम सब सूरीनामी है। De culturele Unie Suriname die heeft er op het onafhankelijkheidsplein een gang gemaakt. En dat een gang is niets anders dan een leefgemeenschap, een dorpje. En dat moet allemaal uitbeelden hoe de Hindoestaanse gemeenschap, de Hindoestaanse immigranten, toen ze in Suriname aankwamen, in Suriname aankwamen, hoe zij daar dan leefden in alle eenvoud. En vicepresident Juni mocht dan de opening verrichten. Van daaruit is de vicepresident gegaan richting waterkant, waar er een bootparade is gehouden. In feite zijn het allemaal speedboten en moderne boten die dat hebben gedaan op het water. En de vicepresident is ook daar groots welkom geheten door de Natjania. En we voeren u ook naar het verslag welke wij maakten in het kader van 145 jaar viering Hindoestaanse immigratie. We hebben hier geprobeerd, kleine dorp, een gauw noemen we dat, uit te beelden. En we zijn heel veel oude spullen gaan zoeken en ook de personen die als vroeger gekleed konden worden. Ik hoop dat het ons gelukt is om dit hier voor u en voor iedereen eigenlijk, voor iedereen, voor alle Surinamers, dit uit te beelden. En ik hoop dat het ons gelukt is om tot zover dit te organiseren. Ik wil bij deze officieel de VP uitnodigen om naar binnen te gaan. En voor nu verklaar ik open voor onze dorp. Mag ik een applaus, dames en heren? हम सब सूरीनामी है, हम सब सूरीनामी है, अपनी मंजिल एक है, आहा एक है, ओह एक है, हम सब सूरीनामी है, हम सब सूरीनामी है, अपनी मंजिल एक है, आहा एक है, ओह एक है, हम सब सूरीनामी
शमशीर उठा लेंगे हम शमशीर उठा लेंगे बिखरे बिखरे तारे हैं हम बिखरे बिखरे तारे हैं हम लेकिन झिलमिल एक है एक है Zeker trots natuurlijk, want kijk hoeveel we in dit land hebben mogen bijdragen als alle immigranten natuurlijk, alle migranten die we hier naartoe zijn gekomen. Maar dat we elkaar koesteren. Ik bedoel dat er zijn weinig naties op de wereld die elkaar gekoesterd hebben. De meeste zijn uit elkaar gehaald, uit elkaar gerukt, ook qua taal, totaal vervreemd geraakt van hun eigen taal, eigen cultuur. En dat zijn dingen die jammer vind ik, zeg altijd beschaving, cultuur. Zij is het verfijnen in het leven. Hè? Als je al iets puur materialistisch, dan is er ook weinig te beleven aan meerwaarde, aan spiritualiteit ook. En die dingen zijn allemaal meegenomen, we moeten die dingen koesteren. Ze hebben allemaal vaak een betekenis, een diepere betekenis achter zich. Als het nou de groet is waar je zegt, namaste, ik buig voor u, voor de God in u. Alles heeft een symbolische waarde. Maar dus opvoeding mee gepaard gaat, ook voor de jongere generatie. Dus laten we die zaken koesteren die ons cultureel verrijken met de bedoeling ook een hogere verheffing te krijgen. Goed. Heeft u toch nog los hiervan een aparte boodschap voor de mensen thuis die dit allemaal niet gevolgd kunnen hebben? Maar voor de mensen thuis zou ik zeggen, laten we herinneren wat de voorouders hier naartoe hebben gebracht aan immaterieel erfgoed. Ook aan de beleving met elkaar, de liefde die men met elkaar gedeeld heeft. Wat heeft deze natie tot stand gebracht? De liefde, de wederzijds begrip voor elkaar, de ook coöperatieve verkracht, de wil om samen te werken, iets op te bouwen. En ook het besef dat we elkaar nodig hebben, interafhankelijkheid. En dat we die zaken koesteren en blijven koesteren, zodat we nog honderden jaren zo als natie kunnen groeien. सुरीनामी है, हम सब सुरीनामी है, अपनी मंजिल एक है, यहाँ एक है, ओह एक है, हम सब सुरीनामी है, हम सब सुरीनामी है, अपनी मंजिल
धरती खनिज भरी सरताज सांसोली है। बरसों से हमने इसको अपनी मेहनत से पाला है। सूरीनाम की धरती खनिज भरी सरताज सांसोली है। बरसों से हमने इसको अपनी मेहनत से पाला है। देश की रक्षा की खातिर हम शमशीर उठा लेंगे। हम शमशीर उठा लेंगे। बिखरे बिखरे तारे हैं हम, बिखरे बिखरे तारे हैं हम, लेकिन झिलमिल एक है। एक है, ओहो एक है। हम सब सूरीनामी है। हम सब सूरीनामी है। ...32 Surinamers die zich hebben ingezet voor land en volk, die zijn er vandaag gedecoreerd geworden door president Desi Bouterse. De president heeft deze Surinamers en alle overige aanwezigen toegesproken en de rode draad door de speech van de president is geweest: natievorming, vuistvorming en gaan als één volk. Wij voeren nu naar het verslag welke wij maakten in de congreshal, waar vandaag Surinamers, 32 Surinamers die hard hebben gewerkt voor land en volk, gedecoreerd zijn geworden. De plantage-eigenaren waren dezelfde slavendrijvers en dezelfde arbeid van de vrijgekomen slaven werd nu verricht door de immigranten onder contract en wat schamele centjes, wat dan loon werd genoemd. Hier wil ik even bij stilstaan op deze dag, wanneer wij 145 jaar Hindustaanse immigratie herdenken. De Hindustaanse immigratie duurde van 1873 tot 1916. Ik breng u in herinnering dat ook deze gebeurtenis in Suriname, in de Surinaamse geschiedenis, werd vastgelegd door de Europeanen zelf. Wat inhoudt dat veel van de historische feiten zijn verdraaid om hun wandaden te verbergen. Een Barnet Lyon, agent-generaal in de kolonie Suriname, ging door de valse geschiedschrijving van de Europeanen de geschiedenis in als een held. Pas toen voornamelijk Surinaamse wetenschappers en onderzoekers begonnen met het bestuderen van de Surinaamse geschiedenis, kwam men erachter dat zaken vaak heel anders waren dan toen opgetekend was. Door onwetendheid hebben wij, om een van de vele onthullende voorbeelden te noemen, tot 2017 een borstbeeld van de vrede koloniale bestuurder Barnet Lyon op een zeer prestigieuze plaats geplaatst, en wel naast het presidentieel paleis. En dat gedurende 130 jaar heeft het daar mogen prijken. De afgelopen jaren zijn onze historici langzamerhand aan de slag gegaan met diepgaande studies om met de nodige bewijzen te komen, aangezien de geschiedenis inderdaad grondig herschreven moet worden. Ik houd u wederom deze gebeurtenis voor. Op 26 september 1884
werd de vrijheidsstrijdster Juni slechts toen 28 jaar in opdracht van deze zogenaamde held in die dagen, Barnet Leon, op korte afstand in haar achterhoofd doodgeschoten. En zij kwam op in Kommerwijnen, op de plantage Zorg en Hoop, met contractarbeiders in een massale, doch vreedzame betoging, welke moest leiden tot de stopzetting van uitbuiting en ze streden voor betere levens- en werkomstandigheden. Ze streden voor rechtvaardigheid en ze streden voor menswaardigheid. Welnu, deze misdaad is langer dan 130 jaar verzwegen geweest voor en zoveel generaties daarna voor ons. Bovendien hebben de koloniale machthebbers deze misdaad en alles eromheen vervalst in overheidsdocumenten en geschiedenisboeken, waar ze ook hebben vastgelegd. Een grove vorm van geschiedvervalsing. Kandidaat Decorandi. In de 43 jaren dat de periode van de Hindoestaanse immigratie duurde, kwamen er 64 schepen met ruim 34.000 immigranten naar Suriname. Laten we bewust zijn hoeveel onrecht, maar ook bijzondere momenten voor de immigranten binnen deze periode van 43 jaar nimmer bekend zal worden. Na de periode van contractarbeid keerde een deel terug naar India en ongeveer 2/3 deel van de immigranten vestigde zich voorgoed in Suriname. De onmenselijke behandelingen met wrede lijfstraffen en onderdrukking manifesteerden zich niet alleen in de periode van de slavernij, maar werden in andere vormen gecontinueerd in de periode van de immigratie. Landgenoten, het jaar 2018 is een bijzonder en een uitzonderlijk jaar voor Suriname. Het is het zoveelste jubileumjaar waarin wij de immigratie uit verschillende delen van de wereld en de afschaffing van de slavernij herdenken. De herdenking van 145 jaar Hindoestaanse immigratie. De herdenking van 155 jaar afschaffing slavernij. De herdenking van 165 jaar Chinese immigratie. En straks, in 2020, ook de herdenking van de 130 jaar Javaanse immigratie. Terwijl wij de eerste, de oorspronkelijke bewoners van ons land, onze Indiaanse broeders en zusters, altijd die eer, erkenning, waardering en respect zullen blijven geven als de autochtone bewoners van ons land. Allen gelijkwaardig aan elkaar en levende in respect en harmonie met elkaar. Aan alle personen die vandaag gedecoreerd worden, breng ik in herinnering. Als president van de Republiek Suriname heb ik in 2013 een wens uitgesproken en een beroep gedaan op de Surinamers dat men vanaf dat jubileumjaar in 2013 bij ons allen het besef gereed zal zijn dat wij allen de allerlaatste resten van het hokjesdenken definitief achter ons zullen moeten laten. Nu, 5 jaar later, mag ik concluderen dat wij op de goede weg zijn en grote stappen hiertoe hebben gezet. En dat wij verder moeten gaan met elkaar. We moeten verder gaan met elkaar te accepteren. En dit
voor het grote doel, namelijk natievorming. Geachte decorandi, u bent door verschillende organisaties voorgedragen om vandaag voor het voetlicht geplaatst te worden. Gaat u voort in het werk dat u dagelijks verzet om deze natie te willen binden tot één volk, zoals onze Surinaamse Srinivasi-dichter. Wat betekent deze decoratie voor u? Nou, je voelt je trots dat je door verenigingen, door instanties en door de overheid waardig geacht wordt om voor deze decoratie in aanmerking te komen. Een speciaal dank zeggen ook voor alle organisaties die deze mensen voorgedragen hebben, dus omdat ze op een of andere manier in het vizier hebben gehad. Maar wat betekent een extra decoratie voor u, extra motivatie? Nou, ik heb een bepaalde manier van werken al die jaren gehad en ik denk niet dat daar een einde aan zal komen. En de werkwijze die wij hebben gehad is altijd eentje van een bijdrage leveren aan de gemeenschap. Ik als ex-lid van OHM, adviesraadslid, ben gewoon dus ingebeiteld met het begrip van sewa-werk en dat doen we altijd nog. Wat is uw boodschap naar die gemeenschap in verband met 145 jaar Hindoestaanse immigratie? Ik wil het op een andere manier beantwoorden dan je misschien denkt. Laat me het zeggen van, laten we voorbij gaan aan het feit hoe mensen ons hier gebracht hebben, hoe ze onze voorouders bedrogen hebben. Laten we het zien als van 145 jaar geleden hebben onze voorouders een zaad geplant in de bodem van Suriname. Een zaad die ze met bloed, zweet, tranen en soms met hun eigen lichaam gekoesterd hebben. Want je weet, je hoeft maar even op een plant te trappen en hij gaat dood. Toch? Ze hebben het gekoesterd en zo is dus die plant verder gegroeid tot wat ze nu is. Maar net zoals een plant anderen nodig heeft om haar vruchten te bevruchten, precies zo hebben wij in Suriname ook anderen nodig om dit land tot veel grotere hoogte te brengen dan het nu het geval is. Uw volledige naam? Ja. Uw volledige naam? Is Sukhai. B. Sukhai. Mevrouw Sukhai, wat betekent deze onderscheiding voor u? Heel goed, ik ben blij. Ja. Wat heeft mevrouw Sukhai allemaal gedaan? Voor mijn man, dat ik hem zo lang heb verzorgd. En ook andere oudere mensen. Ja. En bent u blij met deze onderscheiding? Ja, heel hartelijk bedankt. Meneer Lal Dasa Singh, wat betekent deze onderscheiding voor u? Je krijgt wat, meneer, maar ik ben een beetje verrast, maar ik kan u niet zeggen wat dat moet betekenen. Maar ja, het zal wel wat betekenen voor mij als een kleine ondernemer. Dat u gewaardeerd wordt door de president en door de gemeenschap. Dan voel ik me wel happy dat het op deze manier is gebeurd. Betekent dit een extra motivatie voor u? Ja, dit is het derde voor mij, dus het zal wel, de volgende zal ook volgen als je blijft doorzetten en de gemeenschap blijven ondersteunen. Met alle klein beetjes wat we hebben, kunnen we de gemeenschap ook dienen. En dat vind ik ook geweldig dat ik dat kan doen. Dat is zo'n beetje, ja. Uw boodschap naar die gemeenschap in verband met 145 jaar Hindoestaanse immigratie? Dus dat iedereen massaal vandaag op de plein komt om elkaar te feliciteren. En het zal heel veel betekenen voor de Hindoestaanse gemeenschap. Dat wij vandaag 145 jaar hier zijn in Suriname en ook wat bereikt hebben. De Hindoestaanse gemeenschap heeft zeker heel veel bereikt ten opzichte van dat ze arbeiders waren, contractarbeiders waren en dat ze vandaag allemaal doktoren zijn, artsen zijn en bedrijven hebben. En zo moet de stimulans doorgaan dat de jongeren dat ook allemaal doen, studeren en wat worden in de gemeenschap en de Hindoestaanse naam omhoog brengen. Een van de grotere activiteiten in het kader van de viering van 145 jaar Hindoestaanse immigratie is sowieso de praalwagenoptocht, welke allemaal is begonnen
aan de Jagannath Lajmanstraat bij Stichting De Olifant. En we staan er hier aan de J.A. Pengelstraat. En u ziet het is toch wel een immense drukte geworden. Maar het is ook wel allemaal heel erg leuk geworden. En cameraman Karen Sektu legde de volgende beelden vast ten aanzien van de praalwagenoptocht hier aan de J.A. Pengelstraat in verband met de viering van 145 jaar Hindoestaanse immigratie.
De opkomst in het district Saramacca voor wat betreft de viering van 145 jaar Hindoestaanse immigratie is buiten verwachting geworden. Heel erg druk met heel veel culturele optredens, zang, dans en een heel strak, moet ik zeggen, cultureel programma of toch wel op een hele bijzondere wijze de viering van 145-jarig Hindoestaanse immigratiefeest hier te Groningen in het district Saramacca. We spraken met enkele belangrijke personen van dit district zelf, maar ook met de organisatoren voor wat betreft deze viering. En cameraman Karen Saktu legde de volgende beelden vast voor wat betreft de viering van 145 jaar Hindoestaanse immigratie te Groningen in het district Saramacca. Ja, goedendag, uw naam? Goedendag, Praveen Chotkan. Jouw naam? Goedendag, Shirin Bansi Durga. Ja. Wat betekent 145 jaar Hindoestaanse immigratie persoonlijk voor jou? Nou, 145 jaar Hindoestaanse immigratie is sowieso dat 145 jaar geleden onze overvoorouders naar Suriname zijn gekomen als contractarbeiders om dus te werken in Suriname. En dus, ze hebben dus hun bloed en hun zweet laten vallen in Suriname om dus een beter bestaan in Suriname te krijgen. En na een bepaalde tijd is een deel teruggegaan naar India en een deel heeft toch besloten om in Suriname te blijven. En daarvoor ben ik nog nu de nakomertje.
En sowieso ben ik heel erg trots op dat onze voorouders dit hebben meegenomen van India. Vooral kleding, geloof, traditie, religie en noem maar op. Dus natuurlijk is het een bijzondere dag voor mij dat wij dus vandaag 145 jaar Hindoestaanse immigratie mogen vieren hier in Suriname. En wat betekent het voor jou? 145 jaar Hindoestaanse immigratie. Dat betekent 145 jaar hard werken van de Hindoestaanse gemeenschap. Onze voorouders hebben ons bewezen dat door hard werken je een mooi Suriname kan maken. Wat wij kunnen doen nu is dit mooie land nog mooier maken. Staan onze jongeren, en dan heb ik het hier over onze Hindoestaanse jongeren, er voldoende stil bij dat de weg welke de voorouders geplaveid hebben voor hun? Niet direct, ik ben nog niet tevreden wat dat betreft, want jongeren zijn vaak genoeg niet geïnteresseerd in bij wijze van praten in onze muziek. En bijvoorbeeld bij Ghana, toch? Om dat te noemen, dat hebben ze uit India meegenomen. En jongeren zijn niet echt dat ze zijn geïnteresseerd daarin. Maar dus ik ben nog niet zo tevreden. Ik roep hierbij ook alle jongeren op om dus meer te gaan participeren, om beter te gaan participeren, zodat wij onze religie, onze godsdienst, onze cultuur kunnen gaan behouden. En dus dat wij dus groter kunnen gaan worden. En zodat het blijft bestaan in de komende jaren. Deel je ook dezelfde mening? Nou, natuurlijk is de Hindoestaanse cultuur een beetje aan het vervagen, aan het verwesteren. Maar het is de taak van onze jonge Surinamers, Hindoestaanse Surinamers, om dit dan over te brengen aan de andere generaties. En natuurlijk ervoor zorgen dat het generatie op generatie wordt overgedragen en dat het niet verloren gaat. Wat is de bijdrage van de jongeren van Saramacca bij deze viering? De bijdrage is wel positief. Ik moet niet klagen. Ik ben dik tevreden wat bijdrage betreft. Jongeren hebben mee echt hard gemobiliseerd, ook geholpen wat technische dingen betreft. En sinds gisteravond ook hebben we de hele avond doorgewerkt, tot vanmorgen nog. En ik ben dik tevreden wat de bijdrage van de jongeren betreft. En wat betekent het, of wat vindt u zelf ervan, dat dit ook georganiseerd is geworden in Saramacca? Ik vind het geweldig. Natuurlijk, we hebben hier een monument toch, Praveen? Ja. Voor Hindoestaanse immigratie. We hebben een bloemenhulde gebracht vanmorgen eraan. En het is allemaal geweldig. Zo betrek je ook de samenleving hier, althans, en ook nog de jongeren. Uw boodschap naar de gemeenschap in dit kader, 145 jaar Hindoestaanse immigratie? Mijn boodschap naar de gemeenschap toe is dat ik van hieruit de gemeenschap wil oproepen om dus nu samen op te gaan trekken, om dus één vuist te gaan vormen, zodat wij dus een beter Suriname kunnen gaan hebben later. Jouw boodschap? Ja, 145 jaar Hindoestaanse immigratie. Natuurlijk felicitatie aan de Hindoestaanse samenleving. En aan de rest van de bevolking wil ik zeggen, laten we precies zo met heel veel broederliefde naast elkaar ervoor zorgen dat we een beter Suriname van kunnen maken. Volksvertegenwoordiger Mahinder Jogi van het district Saramacca. Gefeliciteerd met deze dag. Nou, meneer Ganesh, we feliciteren jullie ook natuurlijk. En we feliciteren de hele Surinaamse gemeenschap. Maar in het bijzonder feliciteren we de nakomelingen van de Brits-Indische immigranten die dit land tot hun land hebben gemaakt, het land Suriname. Wat betekent deze viering voor u in uw district? Nou, ik moet u zeggen, ik ben blij dat dit georganiseerd is hier in Saramacca. En dat mensen zich hebben ingespannen om 145 jaar Hindoestaanse immigratie te vieren. En dat getuigt dus dat de groep waarom het nu primair gaat, een groep is die niet weg te cijferen is uit de samenleving. En niet weg te cijferen in vele facetten. Betekent dus dat deze mensen een wezenlijke bijdrage hebben geleverd aan de verdere ontwikkeling van dit land. En alles wat wij vandaag in dit land hebben. En dat wij
ons als volwaardige burgers in dat land hebben gedragen en kunnen gedragen en mogen gedragen. Het is weliswaar wel zo dat de donkere wolken nooit helemaal voorbij gaan. Die heb je altijd. En we zijn nog steeds zoekende naar meer rechten. We zijn nog steeds zoekende naar betere mogelijkheden. We zijn nog steeds zoekende naar meer ontplooiingskansen. Omdat wij een verdere bijdrage willen leveren aan de ontwikkeling van dit mooie land, ons land Suriname. En wanneer je dus op pad gaat, dan zal je strijd moeten leveren. En strijd niet letterlijk, maar in figuurlijke zin zal je strijd moeten leveren. Soms misschien in letterlijke zin zal je strijd moeten leveren om zeker datgene wat wij hebben verworven in dit land, door zware arbeid, door opofferingen, dat te consolideren. Maar zeker om verder uit te bouwen, samen met andere Surinamers, tot heil van een ieder, dat in dit land, dat inderdaad dit land het land wordt waarin wij, zoals wij geleefd hebben, 145 jaar, dwars en samen met iedereen, met behoud van datgene wat we hebben met het eigene, dat we inderdaad door kunnen gaan. Het ging een beetje verkeerd in het begin, heer Jogi, met de voorbereidingen, vooral met dat van het monument. De plooien zijn nu helemaal glad gestreken. Nou, ik moet u zeggen, dus ik zei u net, wij moeten strijd leveren en de donkere wolken zijn niet altijd voorbij. En ook toen wij zagen dat dat verkeerd was, hebben burgers van Saramacca het initiatief genomen om dit aan de kaak te stellen. En ik was een beetje in de voorhoede natuurlijk. Je bent parlementariër, mensen doen een beroep op je. Daarvoor hebben ze ook gestemd op jou, voor Fitgidemang. En we hebben een bijdrage geleverd inderdaad. En gelukkig is het zo ver gekomen inderdaad, dat de plooien redelijk glad zijn gestreken. En dat we zeker vanaf de grond tot daarboven het monument in oorspronkelijke staat terug hebben gehad. En na vandaag, want nu zijn, of het accent is gelegd op festiviteiten, maar de vraag is altijd, hoe verder met deze natie na vandaag? Iedereen in dit land zal een bijdrage moeten leveren vanuit zijn of haar plaats, vanuit zijn of haar positie. Dit is ons land Suriname. Hiervoor hebben wij gekozen met z'n allen. De slaven na de afschaffing van de slavernij, de Javanen na de afschaffing van de Javaanse emigratie, de Chinezen na de afschaffing van de Chinese emigratie, de Libanezen, iedereen, wij Brits-Indische immigranten, toen onze voorouders, wij hebben gekozen voor dit land. Dit is ons land Suriname. En wij moeten die bijdrage leveren om dit land verder te ontwikkelen, om dit land tot grote hoogten te brengen, om in dit land de tolerantie en de verdraagzaamheid, welke is ingegeven zeker door de verbroedingspolitiek, welke is geïntroduceerd in Suriname door een van de nakomelingen, de eerste generatie van de Brits-Indische immigranten, namelijk meneer Lachman, om die ideeën en idealen van verbroedering, van harmonie, van shanti-politiek voor te zetten en te continueren in dit land. En ik denk dat we daarmee dan blijven staan in de rij van volkeren waar wij een kleine VN kunnen vormen en heel vreedzaam verder kunnen gaan door het leven. Uw naam en uw functie binnen de stichting? Ik ben Ramdan Kishore, ik ben secretaris van Stichting Hindustaanse Immigratie. Mijn naam is Anand Ferrai, ik ben bestuurslid van de immigratie. Waarom Saramacca? We hebben een verzoek gekregen van de gemeenschap van Saramacca vorig jaar om iets te doen hier. Dus vandaar dat wij die keuze hebben gemaakt. We zijn hier komen kijken, wat kunnen wij hier doen. Zodoende hebben wij hier, vandaag gaan we een monumentplein onthullen. Heeft het heel veel tijd, financiën en moeite gekost? Ja, uiteraard. Kijk, tegenwoordig heb je weinig mensen die willen doneren. En wij moesten dan uit de stichting zelf de middelen gaan halen. De stichting heeft zelf de initiatief genomen om met eigen middelen dit tot stand te brengen. En wat heeft dat jullie gekost? Het heeft ons 35.000 RCD gekost om dat monument klaar te maken. We hebben ook donatie gehad van wat ondernemers in Saramacca. Meneer Poeder, meneer Chotken, meneer Arti Chotken ook. En alle bestuursleden van de stichting hebben ook een bijdrage geleverd om de monument tot realisatie te krijgen. Ja, ik zie dat u het zegt hebt over het monument, maar ik heb het ook over alles. Ook de activiteiten, de festiviteiten. Wat heeft dit alles jullie gekost?
Met de feest en drankjes, hapjes, tent en podiumzangen. Ik denk dat dat iets van 45.000 SED ons heeft gekost. Pardon? En dat is geen middelen uit de overheid. Het is puur middelen uit de gemeenschap en bestuursleden van onze stichting Surinaamse Hindoestaanse Immigratie. En zegt u dat het wel besteed geld is? Het is de moeite waard? Het is 100% moeite waard. Kijkt u naar die opkomst. Er zijn vandaag zoveel activiteiten, ook in Paramaribo, andere districten. En toch zijn er mensen massaal gekomen en mensen komen nog. Want het formele gedeelte moet nog beginnen. De plooien rond het monument zijn glad gestreken, want dat heeft ook voor heel wat gezorgd in die gemeenschap. Laten we dit ervan zeggen. Overal waar je werkt, waar je met iets gaat beginnen, komt er sowieso een onevenwicht situatie. Maar men zegt altijd, eenheid maakt macht. Hoor. En waarom moeten we dan in een twee-richtingsverkeer gaan? Dus het is behoorlijk goed. We hebben zaken rechtgetrokken. En het is in belang van de gemeenschap, in belang van onze natie. Dus er is geen strubbeling, alles is goed, alles is perfect tot nu toe. Zegt u dat jullie uit enthousiasme wat fouten hadden gemaakt? Kijk, er zijn regelgevings en soms ga je de regelgevings aan de kant laten, maar je moet je neerleggen aan de wet en recht. Hoor. En als iets fout is gedaan, zijn we groot genoeg om te zeggen, hey, het is misschien het woord enthousiasme, maar misschien door voortvarendheid ga je denken dat ik ga het doen. Maar ergens als iets monumentaal is, moet het in de bestaande situatie blijven bestaan. Toch? En daarvoor moet je gaan neerleggen. Tot slot bij u, beginnende, uw boodschap naar die gemeenschap in het kader van 145 jaar Hindoestaanse immigratie. Kijk, wij moeten uitstralen naar onze Hindoestaanse broeders en zusters, onze grootouders die uit India zijn gekomen. Vandaag 145 jaar in een moeilijke situatie met de boot. Naar Suriname is gekomen, de eerste boot, Laloroek-boot. En wij stralen al nu uit, je kan zien, de hele week zijn er activiteiten in alle districten. En overal waar ik naartoe ben geweest, waren vol mensen. Er waren genoeg mensen die geparticipeerd hebben met onze herdenking. Het is een herdenking eigenlijk, hè, Hindoestaanse immigratie. Het is eigenlijk geen feest, want de mensen zijn in moeilijke omstandigheden naar Suriname gekomen. Uw boodschap? Van hieruit wil ik de gemeenschap van Suriname bedanken voor 145 jaar bestaan van de immigratie. Ik wil alleen maar terugblikken dat succes bereik je alleen maar door opoffering. En inderdaad, 145 jaar geleden hadden mensen zichzelf opgeofferd. Om van India naar Suriname te komen is niet een lijdensweg. Het is een heel zware job geweest en we zijn trots op hun. Dat ze de initiatief hadden genomen om ergens te komen en ze zijn hier gebleven. En vandaag zien wij dat wij in een harmonie leven in Suriname. Met alle soort volk waarmee we hier in een broederschap als een Brumjari leven en wonen. En ik ben trots daarop. En ik kijk naar de volgende 145 jaar dat voor ons staat. En dat we in ditzelfde harmonie door gaan blijven leven. Dat Suriname inderdaad een harmonie voor de wereld moet zijn. Om te overtuigen dat wij van verschillende streken van de wereld zijn gekomen. Maar 145 jaar immigratie betekent heel veel. Dat succes, dat wij vandaag succes in Suriname hebben, we hebben hard gewerkt. We hebben offers gebracht ook. Precies hoe onze voorouders offers hadden gebracht van India naar Suriname, hebben wij ook offers hier gebracht. En we moeten nog heel veel offers brengen.